Jij bent natuurlijk net weg, eigenlijk kan ik zeggen, uit de voetbalwereld. Een soort van, in ieder geval qua functie, laat ik het zo zeggen. Wat is er in je leven veranderd eigenlijk sinds je een jaartje geleden bij VVV vertrok? Meer rust. Ja. Is dat erg? Fijn? Ja, is fijn. Ja? Het voelt nu gewoon heel goed. Ik was natuurlijk 24/7 bezig met VVV, met de club. En al die jaren neem je natuurlijk ook mee. Dus iedere keer komt er zo'n jaartje bij. En ieder jaar is er wel weer wat. Dat stapelt zich allemaal op. Ik denk gewoon dat het goed is om even afstand te nemen van het betaald voetbal. Alhoewel ik natuurlijk wel volg, maar om even rust te nemen. Mm. Maar goed, mijn ambities liggen wel gewoon in het voetbal. Omdat ik daar mijn kennis, mijn netwerk, mijn ervaring heb opgedaan. En ja, het is natuurlijk een bijzondere wereld. Ook vaak een moeilijke en aparte wereld. Dus niet allemaal roze geur en maneschijn. En zeker niet wat je allemaal aan de voorkant ziet. Maar ja, dus wel voor mij wel een wereld waar ik denk ik in pas. Zeker ook de clubs waar altijd financiële druk staat, hè, Marco. Dat is het. Bij AZ en Twente en Ajax en PSV is het ook niet makkelijk. Precies. Maar als je continu ieder dubbeltje 8 keer moet omdraaien. Heeft MVV al gebeld dan? Ik wil zeggen, ik bedoel, dit gaat over ambities, maar niet zo gek lang geleden kreeg jij nog vrijblijvend advies van de heer Graaf. Die ken ik. Even laten zien als het goed is. Dan moet iemand komen. Ik zeg, ik weet een goeie. Uit de mond. Nou, Ja, Marco Borgers. dat vind ik, zou ik een goede vinden. Dat zou jij een goeie vinden? Dat zou ik een goede vinden. Ja, ervaring genoeg in ieder geval. Ja. Dus de kans groot dat als wij het zo steunen, dat het niet doorgaat. MVV dus. Maar zou dat iets voor jou zijn misschien? Maar dat is een functie vakant natuurlijk uiteindelijk. Weet ik niet. Kijk, nogmaals, ik denk dat MVV achter de schermen heel druk bezig is om de structuur opnieuw in te richten. Daar denk ik gebeuren daar goede dingen op dit moment. Weliswaar het nu op de achtergrond. En ik sta open voor een nieuwe uitdaging in het voetbal. Dat kan een rol zijn als directeur, maar ook een andere rol. MVV is een hele mooie club. Ik denk dat ze op de goede weg zijn met een aantal zaken. Er spreekt ook een duidelijke visie uit. Alleen, dat zijn keuzes die aan de club zijn en niet aan mij. Hebben ze je nog niet gebeld? Nee, hebben mij niet gebeld. Nee. En je zegt misschien ook wel een andere rol dan directeur. Wat moeten we dan nog aan denken? Nou ja, dat kan natuurlijk van alles zijn. Dat kan bij een club zijn een andere rol. Maar dat kan bijvoorbeeld ook zijn bij de KNVB. Ben je ook veel geweest natuurlijk als VVV-directeur? Ja, klopt. Langzittende bestuurder in betaald voetbal was je op een gegeven moment. Hè? Ja, 17 jaar, waarvan 9 jaar Eredivisie en 8 jaar Eerste Divisie. Dus ik kan wel praten over wat het betekent is om succes te hebben, maar ook om teleurstelling te ervaren. Ervaringsdeskundige. Ervaringsdeskundige. En, dus het kan overkoepelend iets zijn.